In de winterstop heeft Ajax zich versterkt met Daley Sinkgraven. De 19-jarige middenvelder kwam, op voorspraak van Frank de Boer, per direct over van Heerenveen. Heb je aangedrongen op zijn komst in de winterstop? Of nu in deze transferperiode nog, of niet? Ja, vooral omdat we veel twijfels hadden op het middenveld. Met Toulani, met Davy Klaassen. En ja, dan werd het wel heel dunnetjes allemaal. Als je daar allemaal moest op gaan gokken of zij het wel zouden halen. We krijgen straks weer een zware periode. Dus ik wilde in ieder geval een adequate vervanger voor hebben. Het is een heel groot talent. Maar hij heeft al laten zien dat hij al een zeer volwassen indruk maakt op zijn leeftijd. Dus een linkspoot op middenveld. En ja, ik denk dat hij een echte Ajax-speler is. En hopelijk voor hem dat hij een hele mooie jaren tegemoet gaat. Welke positie moet hij zich gaan richten? Ja, aanvallende middenvelder. Hij kan ook natuurlijk als de schöne rol kan hij ook nog invullen. Dus daar moet je hem eigenlijk een beetje zien. Wat heeft hij dat andere middenvelders in de selectie op dit moment niet hebben? Nou ja, linkspoot in ieder geval natuurlijk. Ja, zo'n speler die een bepaald ritme kan bepalen op het middenveld. En heeft daarnaast ook scorevermogen. Komt eigenlijk dicht een beetje bij Davy Klaassen type eigenlijk. En alleen hij is links. Welke pad is er voor hem uitgestippeld of is er niet echt een traject met hem besproken? Nou, natuurlijk zal hij eerst ook moeten wennen natuurlijk, bij Ajax. En, ja, hopelijk dat hij zo snel mogelijk kan wennen aan de Ajax-cultuur en Ajax-speelwijze. Maar ik denk dat dat bij hem wel goed zit. Een slimme jongen, ik denk dat dat wel snel zal gaan. Ja, kijk, zijn pad is gewoon normaal gesproken, hij heeft 4,5 jaar een contract. Ja, dat hij binnen 3 jaar in ieder geval een hele belangrijke schakel in de Ajax-selectie wordt. Maar verwacht je ook dat hij er meteen kan staan of laat je hem eerst rustig wennen? Hij is pas 19, tenslotte heeft hij een jaar. Ik denk wel dat hij er kan staan, maar we moeten ook niet wonderen van hem gaan verwachten. Dat hij nu zeg maar El Salvador zal zijn of zo. Dus, nee, dat willen we helemaal geen. We willen hem helemaal geen druk op leggen. Hij moet gewoon lekker genieten dat hij bij speelt en zijn kwaliteiten laten zien die hij ook bij Heerenveen heeft laten zien. Ja, dus geen paniek, je laat hem gewoon meetrainen. En hij moet zelf een beetje. Hij bepaalt of hij speelt of niet uiteindelijk. Staat hij niet de ontwikkeling van andere jonge talenten in de weg, zoals bijvoorbeeld Nouri, die ook een linkspoot is? Dat zou misschien kunnen uiteindelijk. Hij is wel 2 jaar ouder als Abdel Nouri. Het probleem is, we willen allemaal natuurlijk dat we jeugdige talenten snel de kans geven. Dat is ook weer de valkuil natuurlijk voor Ajax om daar alvast op te gokken, zeg maar. Ja, het zijn grote talenten, maar zijn ze volgend jaar helemaal klaar of niet? Ja, dus ja, dat weet je nooit in ieder geval. En daarom is denk ik, als je gewoon een goede selectie hebt en uiteindelijk als dat grote talent zich ontwikkelt, dan zal hij er staan. Dus daar maak ik me geen zorgen om. Ja, hij komt niet op het meest fantastische moment binnen, Daley. Ga je daar met hem nog over praten of laat je hem gewoon zijn eigen weg vinden? Nee, ik ga nog wel over praten in ieder geval. Ook gewoon wat ik in hem zie als hij eventueel speelt of op welke positie zich nu even moet focussen. Ja, wat ik verlang van die positie. En, dus ja, dan heb je het daar ook wel over. Wat verwacht je van hem op korte termijn? Ja, dat hij gewoon zijn aandeel heeft, hopelijk in de terugkeer van de vorm van Ajax 1. En dat hij heeft die vorm meegenomen, hopelijk, van Heerenveen. Dus laten we hopen dat hij daar een eerste aanzet aan kan geven. Kan je hem donderdag al wel opnemen in je selectie, denk je? Ja, die zou zeker bij de selectie kunnen. Hij is fysiek helemaal in orde, dus nee, dat is geen probleem.